Na de verklaring van president Desi Bouterse in het parlement over de Suralco-Alcoa-kwestie volgde er een reeks van interrupties. Zowel de oppositie als de coalitie gaven aan blij te zijn dat deze vergadering in het openbaar gehouden is en niet in comité-generaal. Aziz Kumar Gayadin van de VHP gaf aan dat president Bouterse niets nieuws heeft gepresenteerd dan wat de minister van Natuurlijke Hulpbronnen 6 maanden geleden had gepresenteerd. De fractieleider van de NPS, Gregory Rusland, zegt meer tijd nodig te hebben om in te gaan op zaken die de president naar voren heeft gebracht. Volgens Rusland had hij als minister van NH in de Billiton-case alle fractieleiders in DNA erbij betrokken. We brengen nu enkele fragmenten van de interrupties. Waarbij we zien dat de president zelf meer heeft gezegd daarbuiten, dat geeft aan op welke wijze dit land bestuurd wordt, voorzitter. Hoe men omgaat met de belangen van het volk, voorzitter. Hoe men met deze kwestie omgaat, voorzitter. En ik heb vanaf het begin gezegd dat deze regering, en sinds de vorige regering, sinds deze kwestie speelt, voorzitter, dat deze regering de belangen van het volk aan het verkopen is, voorzitter. En het beleid dat gevoerd werd, had de ondersteuning van alle fractievoorzitters. En daarom dat toen het besluit van BHP Billiton genomen is, wij hier in vergadering zijn geweest. Ik weet niet of de voorzitter nog toen DNA-lid was, de president bedoel ik. Maar er is toen kamerbreed ondersteuning uitgesproken aan het beleid. Omdat wij vonden dat wij geen uitverkoop van onze natuurlijke hulpbronnen zouden doen. Dat is de feitelijkheid. Ik wil vragen aan de regering of er inderdaad overdrachtsdocumenten getekend zijn. Daarnaast of er de afspraken met de plantagebesturen gemaakt zijn. We hebben regelmatig te maken met plantagebesturen die ook in gebieden liggen of in concessies van de Alcoa. Zijn daar gesprekken mee geweest? Verder heeft de regering of de onderhandelingscommissie in deze periode ook gesproken met alternatieve opties. We denken aan het Mungo Science Park. We denken aan opzet van het industriepark. Ik heb daar de president niets over horen zeggen. Puur financieel gezien denk ik dat de regering een goed besluit heeft genomen met optie B zoals de president heeft aangegeven. Als we optie A zouden kiezen, betekent dat tussen nu en december 2019, ongeveer 2,5 jaar, dat zijn 30 maanden. Als we per maand $1 miljoen zouden moeten betalen voor onderhoud van de dam, is dat $30 miljoen, voorzitter. Daarnaast is er de achterstallige stroomrekening van $50 miljoen. Dus optie A zou ons ongeveer 30 plus 50 is $80 miljoen kosten over die 2,5 jaar. Optie B betekent tussen nu en 2019 30 maanden maal $2 miljoen die we aan Suralco moeten betalen. Dat is $60 miljoen. Dat is een besparing van $20 miljoen over die 2,5 jaar. Mijn vraag aan de regering is waarom de regering het besluit van het parlement naast zich heeft neergelegd. Het parlement heeft op 30 november heel duidelijk een besluit genomen, aanbevelingen. En het is ook gegaan naar de regering. En dat besluit was duidelijk dat als Suralco de activiteiten stopt, dan dat het waterkrachtcentrale onmiddellijk overgedragen wordt. De rechten van Suralco, verleende rechten aan Suralco overgedragen worden. Alle vrijstellingen over invoerrechten ingetrokken worden. En alle energieovereenkomsten ontbonden worden. Mijn vraag is, waarom heeft de president na december 2015, pakweg bijkans 2 jaren, komt hij het parlement informeren dat hij gekozen heeft voor optie B en dat is in onderhandeling treden met Alcoa. Laat het volk een keertje ook weten, voorzitter, hoeveel offers er zijn gebracht voor de bauxietindustrie. En laat het volk ook weten, voorzitter, wat de gemiste kansen zijn. Wanneer het gaat om een deal van $800 miljoen, voorzitter, die eigenlijk de toekomst van de bauxietindustrie zou bepalen, dan praten we hier niet over mismanagement, voorzitter. Dit is gewoon de beste voorbeeld van bad governance. Hoe het niet moest. Het is net als het aborteren van een ongeboren kind en het vermoorden van de industrie toen. Al voorzitter, daadwerkelijk moet lid Santoki ook weten, want hij zat toen ook in de RVM, voorzitter, van die regering, toen die besluiten genomen werden, voorzitter. Reacties van enkele DNA-leden over de kwestie Suralco-Alcoa. President Bouterse heeft het parlement gisteren geïnformeerd over het besluit van de regering in deze kwestie.
Het staatshoofd vroeg na de interrupties een schorsing aan om de regering de gelegenheid te geven de zaken te categoriseren en na te gaan hoe de presentatie verder zou plaatsvinden. Na de lange schorsing ging niet de president, maar minister Regilio Dotson van NH in op de vragen van de DNA-leden. Hij gaf onder meer aan dat de regering ervoor heeft gekozen met onderhandelingen de bauxietindustrie nieuw leven in te blazen. Verder stelde de regering voor om eind 2019 de bauxietovereenkomst met Alcoa te beëindigen.